Zeg, is het hier of waar ergens? Ja, hier. Hola. Hola. Lekker. Wat wilde jij? Dat gast ons misschien graag gaan met zo'n Ja? groot bruin. Geef het allemaal maar mee. Hola. Este, el dos. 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 Deze, hè? Ja, hè. Dos. Y dos. Zeg, Slonske, er een nieuwe single, noemt toch iPhone? Pak er nu voor iedereen een iPhone mee. Ah, wel ja, laat ons dat ook doen. Ja. Dat is toch. Ja. Of misschien zo'n handtasje voor de helzer. Hè? Kwaad. Ja, dat gaan we doen. Maar jij geeft dat af. Ik geef dat af. Ja. Dus in een dag is goed. Die draait hier in de omzet. Koopt jij zoveel pateekes? Als ik bij ons ga, ik koop alles waar ik goesting op heb. Echt? Ja, echt. En krijg je dat dan, hè? Oh nee, maar dat is toch tof om dat op je te Wel bijna, maar als ik kom... Is goed. Ja, oké. Adios, hasta luego. Gracias. Sí.